Dag allemaal, ik ben Monique Brouwens, modeontwerpster en producer van vrouwenkleding. Ik breng een eigen lijn sinds 25 jaar, waarvan het grootste deel in België en in Marokko wordt geproduceerd. En ik wil jullie heel graag laten zien de laatste producties die zijn binnengekomen. Ik hou heel erg van comfortabele kleding, dus ontzettend veel knitwear, lekker stretch. Viscose kwaliteiten. Het garen komt ook uit Marokko, want ik vind het ook ontzettend leuk om daar de lokale economie te stimuleren. Ik hou van kleding die je in een handomdraai kunt afwisselen voor zowel overdag na het werk of met uitgaan. Verwissel je schoenen en je hebt de beste look. Natuurlijk hou ik ook van een avondjurkje. Zelf zou ik deze het liefst dragen met laarzen. Lekker stoer, nonchalant, te chic, daar hou ik van. Ook al meer dan 20 jaar produceer ik mijn kleding in België, omdat dat kampioen kostuummakers zijn. Natuurlijk buiten de jasjes om doe ik daar rokken, broeken of jurkjes bij. En het is een hele fijne fabrikant waarvan ik weet dat ze super kwaliteit maken. Mijn voorkeur gaat naar casual chic kleding. Ik breng een totaalpakket voor een meestal werkende vrouw. Ze heeft de druk zat. Ze kan bij mij terecht voor zowel casual als voor chic. Van broeken tot en met jassen, tot en met truien, sjaals, tassen. Ik verkoop het allemaal. Naast het produceren en verkopen van kleding geef ik ook graag personal styling advies. Ik hou ervan om een make-over te doen voor mijn klanten en dan toch graag in hun stijl te blijven. Niet alleen kunt u bij mij terecht voor een leuke avondjurk die je ook als zomerjurk met een instapsandaaltje kunt dragen, maar ook de katoenen broekpakken in combinatie met het mooie knitwear uit Marokko. Dat is altijd een succes. Ik verkoop mijn kleding in de maten 36 tot en met 46. Dit is de catalogus van mijn laatste zomercollectie 2012. De fotografie, styling, dat doe ik allemaal zelf. En dit is een impressie. Natuurlijk is alles in meerdere kleuren verkrijgbaar. Ik doe niet alleen detailhandel zelf, maar ik lever ook aan andere winkels. Het is op meerdere plaatsen in heel Nederland verkrijgbaar. Destijds heb ik me ooit laten inspireren door mijn favoriete ontwerpers Coco Chanel en Yves Saint Laurent. Zij waren toen op de top en beïnvloeden me nog steeds. Ik laat jullie graag mijn winkel zien, de visual merchandising, wat heet het, etaleren, ook dat doe ik zelf. Ik hou van mijn beroep, het is ook geen beroep, het is gewoon mijn leven. Mijn winkel is ingericht met mooie mozaïektafels uit Marokko, de stoelen uit de antiekzaak van mijn broer en natuurlijk de prachtige kunst wat mijn zus maakt. Mijn grote stimulator en ooit degene waarvan ik dacht, zij is alleen maar creatief bezig, dat wil ik ook. Graag zie ik u in mijn winkel in het hartje Maastricht, Rechtstraat nummer 19. Waar ik u graag van advies dien. U mag binnenkomen om te kijken, u mag binnenkomen om te kopen en te passen wat u maar wil. Ik geef u graag gratis personal styling advies. Dat is gewoon in mijn werk inbegrepen. Dit is mijn winkel in Hartje Maastricht, in de boomingwijk Wiek. Graag zie ik u een keertje komen.
Jullie mogen mijn etalages bewonderen, daar besteed ik heel veel aandacht en tijd aan. Want zien doet eten.